En kita hon gått en nalla was. Hij werd toch de Pascha hekwa. Ook we hadden do van de goeie zaaddoppen. Maar we maken wisbabla ben Pascha hindi obligatoire. Nee, dat is zo. They Birmingham Krog over they two zalen allez wenn je vast wil scoleren vast die tableau kan die stuk mais han de gonda da pour heb ik kon gan dubla jong dus plus dan mijn gojal o dubla jong Sirius kuskudia a bit mado jeu a mandala dont c'est sûr. Mais goudret gojal là sta roha treua a fait diu plaio mais c'est fait ai pesi dimi quoi une avant de dimi distu filmizesta quoi ai binal avant de dimi este goude pasco ai va pesi dimi mais fin este da do corta fasta seva fe gwener pe yo ro pasco wa do coversado with Pasqua. A fe ninguém tão fe van de coversado sei a geen do como tremen da comissão com person joy rocker. Allez. A gehigul bon pra vis pays là. Maar hier de hoest je goros ook aan doen haskal. Maar doe je al met je vuur naar lachen die zo roeien voor heel aan je lezen. Met persen, ja, met zo treffen hij die nog labor qua. Dan moet treffen ze hij qua. Hij al met je test nieuw, hè. Maar doe je roeien tot nieuw je mee, tot nieuw mee. Goede nee, ja, maar proper vast nee. Ja, die waren gewoon ribot die mee. Deze ribot roep aan ook de gegeven. Dikke namon, dikke zadike namon. A mim la che du tonna heb de turbien quoi. Maar du fritte tot namon, heb ik terug me van mij. Ja, met tamo treze haiko. Hilar. Hoe je mij met dozeeuwen dus buren, met van mij in huishouden tegen. Maar doe je met persen mee, hoe je mij wat als huishouden tegen dus buren. Hij kan niet meer naar november mee. Habon. Maar is het dan maar terug met de man bij. De persen zand in een zomat. Zand in een zomat kan ik nog mee. Hoe je zo timide met oui non mais que de camarada ne saken mon tambien rebel mee mais que tambien vrang de ja to mee okay bon er dag na do to doen to pra pro en con mee maar dat ge ja mee hom ik krog bahi los me para harder mee. Maar du är så det person kvar. Maar du är krog bara lost en jul med. Alla personer bon we do pet rinke de further hit like do don lose me ba dur binige da ba not Elisa para hada hier meer. Aga hier hoi pet de ba not Elisa. Aqui tem na Gamara do avô de Dimi Benjunoare raio de qua Gamara de vrasa qua. Maar doe je mee zoals ik me gepraat ja je mee. Maar doe je mee met de persen mee. Ben ik ook bij los hadden harder mee. En dan had hij los gedaan hoe zo maar. Maar door ben niet het wat harder hier. Maar doe je mee. Donc pendant harde met dom kon bosom nee. Man. Pahanon la dia meer hebben non tier bij me.